Goed weekend. Goeie. Zullen we het kloot daar weer? Dat is wel lekker, hè? Alsjeblieft. Hoi. Witte zachten en 3 croissantjes. Goedemorgen, buurman. Goedemorgen. Ik zit hier nou, dit hier, 46 jaar. Ja. Ja. Altijd in dit winkeltje? Altijd in dit winkeltje, ja. Ja. Echt even de treien van die broodjes van me. Ja, ja. Je bent jou al jong aan? Jochens niet week, ja, toen ik kwam, ja. Joukje, heeft ik nog twee citroenen voor mij? Ja. Haha, Ja, ja. ik vergeet hem. Nog hele mooie, nee. Ik nog helemaal. Och, man. Fris en fruitig. Dat is een grote. Ik kreeg nog wat Joukje natuurlijk. Goh. Het buurtje al kregen. Dat heb ik mezelf daar. Oh. Hier heb ik klasje niks van. Ik kom hier alle dagen. Ik kwam en zei, dus Joukje het alles. Ja, en het is toch uniek, of net? Ja. Had het eraan eens een keer net meer is, maar voor weinig. Ja, hè? Ja. Zolang het Joukje hier is, dan wil ik komen. Dan? Dan bloedt Joukje hofleverancier hier. Ja. Dan? En dan krijg je van mijn koninklijke onderscheiding. Nou, goeie. Nou, goeie. Zo. Even denken. Hier, Season, dat weet jou, joh. En voor jou het tarf. En voor jou daar. Nou, moet je er maar 4 van, want ze beginnen op dat. Ben je hongerig, Harm? Ja, Ah, jongen, ja. doos. Dat hebben we in zo'n winkel, nou. Sterk, zoek haar echt wel beschreven. Ze is gewoon echt, gewoon alle dingen dat ze doet en zo. En ze doet gewoon, ik maak heel veel plezier en dat vind ik gewoon echt heel knap uiteindelijk. Ik ben gewoon trots op mijn Beppe. Ja? Ja. Ik jij de krek van de Beppe is, ze Beppe werkt het altijd. Ja, we werken het altijd, ja. ja. Dat zit in het vlees en bloed, denk ik. Ja? Ja. Wat is dat? Nou, zo ben ik begonnen. Vroeger in de bakkerij van 4 tot jongens 11. Ja. Dus, en er is altijd wel wat ervan. Heel opvolging. Nee, ik heb geen opval. Ik ben al een goede baan. Dus, nee, dat ken ik er bijna net aan. Nee. Want ze viel er wel voor, ja. Ja, mijn oudste dochter viel er helemaal voor. Ja. Maar je kent van zo'n winkeltje in het leven? Nee, helemaal niet. Dus, Nee. En kun je dat vaststellen? Want dan heeft het dorp helemaal geen winkel meer, hè? Het dorp zonder winkel. Ja, je weet dat ik sta gewoon, hè? Dat het sageert. Ja, daar heb ik wel eens verdriet van, hè? Dat de mensen net bij je in de winkel komen. En de meesten in moeilijke tijden, dat het net zo druk is, denk je, hoe moet het jellig en ja, dan ben je echt, dan denk je gewoon, mensen komt toch haast, hebben we hier niks meer. Ja. Maar ja, dat kan je nooit opdringen. Nee. Wat zei ze jou ben? Mij moet ik eens ophouden? Ja, dat is zo. Ja. Maar als je met mezelf baas, hè? Ja. Alsjeblieft. Nou, hartstikke mooi. Hey, een goed weekend. Ja, een goed weekend, hè? Ja. Oké. Hoi. Wij ben je meestal van 11 tot 12 en van 5 tot 6. En dan is het vrij druk. Maar woensdag is het al de drukst, maar dan staat eentje je maar de viskarren. En dan is het mooi druk, want dan wachten ze je voor het al in het kacheltje om visje. Want wat gebeurt er hier in het hok? Sterke verhaal. Hele sterke verhaal. En die ene werd het net beter door. Gerrit. Ja, ik doe wel dicht. Oh.
Alleen wel uitzien, hè? Ja. Ben door die mannen van hier. Ja. Oh. Ze willen vanmiddag met haar saus komen bij de duinen knieën. Ja. Goed, wel leuk vorige week niet. Al de verskwarmst. Hij ook nog waar naast je. Ja, en toen zei ik er ook nog wat van. Oh. En toen ik hier ook mis. Oh, dat heb ik niet. Ja, jongen. Vreemd commentaar. Ja. En ik was zo gefocust. Zo godallemachtig gefocust op die klootzak. Dat ik maak het met 16 beurten uit had, met 7 punten. Man, hoe vaak in de week ben je nou te vinden? Nou, naar een viskoud en dan praten we even. Even naar binnen en even een praatje van dit en maar dat. Dan, ja. Klaas is hier al in de viskoud. Klaas is even praten. Nou ja, dan is hij vol. Ja. Alleen een visje eten. En dan is hij altijd bingo. En door de week, en dan kom ik uit de winkel, zoals nou uit de winkel. En dan praten we even over de dag van vanmiddag, want dan hebben we weer saus, hè. Ja. Waar we weer even lopen, nooitje en zullen. En weer heen met je nou het algemeen hoor? Ja, van alles. Het allerdagelijkst. Ja. Gerrit had in een helikopter zitten. Ja. Nou, en daar hou ik dan even over. Ja, ik heb toen in Groningen geweest, hè. In Rens. Hadden we 100 ouders zitten, hè. En 100 ouders zitten hier in Maal. Ja, net maar zin. Nee. Oh, wel een beetje, maar. Nee, dat is er net Johannes. Oh. Nou. Maar had je de laatste roddels van Marm weten willen, dan mag Maar je je wel. Ja, Ja, je hoeft net een dat krantenkip in. Je hoeft net een krantenkip in, dat mag je wel. En geen de discussies hier ik wel eens fanatiek om daar? Nou, soms wel. Nou, ja. Ja, ik denk het wel. Ja. Ik denk het wel. Ja, want je zit, die ben er nou net, maar je zit er gewoon. Nou, Nou, ja, hier te hol. die gaat hier hol. Ja. En dan mag je net te volle, de jammer dat ze hier net binnen, maar dan mag je net te volle mooi opskiets worden, want dan is het praat van de dag. Ja. Maar de zuurel gaat wat benauwd worden. Nee. Ja, wat hier niet hoor, ik ga gewoon dat ik er naar ben. Ja, het weer wat vreemd. Het sloeg nergens op. En de soort gaan. Yep.